kom ik ook dus vanuit die. Ik daar weer komen wat inkomen. Juist. Ja, dat zit in kruis van verdiensten. Hare Majesteit. September. Ja. Cavalerie. Legens. De regering van de Nederlandse Antillen is heel trots op u. U heeft het Koninkrijk, bent u van dienst geweest in Afghanistan op een heel moedige wijze. U bent daarvoor onderscheiden en in dit opzicht bent u ook een rolmodel voor veel Antillianen. U bent als Antilliaan heel positief in het nieuws gekomen. En de minister-president van de Nederlandse Antillen heeft mij verzocht om u een brief te overhandigen, die ik bij deze even zal voorlezen. Op 7 oktober werd u in Breda het Kruis van Verdiensten uitgereikt door de minister van Defensie voor uw moedig optreden tijdens een vijandelijke aanval in Afghanistan. U heeft zich, zoals de minister dat zei, aan gevaar blootgesteld om uw kameraden te redden, om gevechten in uw voordeel te beslissen en om operaties op cruciale momenten positief te beïnvloeden. Als gewone burgers staan wij er niet bij stil wat dit eigenlijk betekent. Dat u in een ver land uw leven in de waagschaal plaatst om het mogelijk te maken dat wij onbezorgd en in vrede kunnen leven. Dat mensen als u en uw kameraden tot het uiterste gaan om de wereld een betere plaats te maken voor iedereen. Zo'n instelling dwingt respect af. Langs deze weg wil ik u mede namens de regering van de Nederlandse Antillen van harte geluk wensen met de terechte toekenning van het Kruis van Verdiensten en u bedanken voor uw bijzondere inzet. Onze eilanden, uw eilanden, zijn bijzonder trots op u. De minister-president, minister van Algemene Zaken en Buitenlandse Betrekkingen, mevrouw E.S. de Jong El Hagen. Mag ik u laten sorteren? Ik krijg hier het originele exemplaar aangereikt om op uw bureau, bij uw bureau te hangen of ergens anders te zetten. Ja? En nogmaals, we zijn u zeer dankbaar. Ja, Ja? dank u. Ja, oké. Het zal zeker een speciale plek krijgen. Ja, goed zo. Nogmaals. Ja.